Ik zou zeggen, we kunnen van start gaan met een beetje de achterdochtigheid die wel heerst bij de West-Vlaamse bedrijven. Een beetje weerstand bij het inroepen van externe hulp. Ik weet niet of je daar al iets kunt over zeggen dan? Moet ik beginnen? Ja, zeker. Wat ik eigenlijk zie in West-Vlaamse bedrijven inderdaad, is externe hulp inroepen. Het is soms moeilijk om die stap te zetten, want vele pijzen van we gaan het wel zelf doen. We gaan wel zelf met de mensen dat we, met de resources dat we. We moeten eigenlijk niet zozeer een indringer of iemand extern in ons bedrijf laten komen. Want ze herkennen dat allemaal niet en gaan ze wel mee zijn en gaan ze wel snappen waarover dat gaat. Dus ik zie dat ze dat toch een beetje weigerachtig tegenover staan. Maar wat ik ook zie, dat je als externe coach of consultant of mentor in een bedrijf binnenraakt om samen te werken, dat ze toch wel openstaan voor een duurzame relatie, voor een samenwerking op lange termijn meer. Dus toen, dat je een vertrouwen hebt gewonnen, toen zie je er eigenlijk wel kind aan us. Toen kun je er echt wel kind aan us komen. Ja. Het is waarschijnlijk ook wel redelijk belangrijk dat de cultuurmatch er ook een beetje is, dat je ook een beetje zelf toekomt met de nodige bescheidenheid, niet te rap binnen de comfortzone komen, of is dat ook soms te maken met bijvoorbeeld slechtere ervaringen uit het verleden, of hoe dat je ervaring daarbij is? Ja, ik pijs inderdaad wat je zegt, de cultuur, dat is stief belangrijk. Ja. Ze willen ook voelen van naast al het werk dat we doen, we kunnen klappen met die persoon die er komt. We kunnen een babbeltje doen. Ze verstaan wat er allemaal gaat, welke problemen dat we hebben, welke pijnpunten dat we hebben. Dus die cultuur is eigenlijk wel stief belangrijk. Dat voel ik wel aan. En eigenlijk ook de cultuur van doe maar gewoon. Je moet hier niet toekomen met je chique valizen en je chique schoenen bij manier van spreken, maar doe maar gewoon. Dat is stief belangrijk eigenlijk. Ja, dat vind ik een beetje de Vlaamse nuchterheid, voeten op de grond. Ja, zeker met je 2 voeten op de grond inderdaad. Je moet zeker niet naast je schoen lopen. Dus met je 2 voeten op de grond, dat is eigenlijk nog de beste aanpak. Dat werkt het beste. Ja, en waarschijnlijk ook best toekomt met de eerste keer lusten en niet direct pijzen uit al veel beter weet dan anderen en met de nieuwste en de modernste ding. Ik weet niet of dat daar je ervaring is, dat je ze best eerst een beetje laat acclimatiseren aan de, tussen aanhalingstekens indringer, of hoe doe je dat eigenlijk best doen? Ja, dat is inderdaad luisteren, dat vind ik zelf stief belangrijk. In West-Vlaanderen en ook in andere provincies, maar zeker ook West-Vlaming, als ze voelen dat je luistert, dat je hun begrijpt en dat je inderdaad niet toekomt met de gedachte van ik ga hier een keer komen zeggen. Ik ben hier de persoon die alles weet en ik ga hier een keer komen zeggen hoe dat je er dat moet doen. Ja, dat werkt eigenlijk niet. Inderdaad, luisteren, hun begrijpen, dat is stief belangrijk. Ja, dat klopt. Ja, en vooral toen ook als je zegt, komt voor bepaalde problemen hebt te lossen. Een Vlaming en een West-Vlaming trekt hij zijn plan. Dat is geen rustig laten, van moet het wel zelf arrangeren. Ik weet niet wat dat daar zo een beetje ervaring in zin, of volgt dat al bij al nog mee, of heeft dat echt wel massagewerk nodig? Ja, je moet er inderdaad wel soms nog een beetje masseren. Dat is als je maar hoort dat je dat zegt. Ja. Vaak is het idee of het gedacht van we gaan het wel zelf doen. Al wat we zelf doen, dat doen we beter. Ja. Maar wat ik ook wel zie, het begint toch ook wel een beetje te veranderen. Ze beginnen ook zien van voor sommige dingen hebben we toch wel nood of kunnen we toch wel iemand extern goed gebruiken. En een keer dat je dus terug die drempel over zich gaat, toen kan dat eigenlijk wel echt ook, kun je ook wel stief dankbaar zijn. Want ik heb dat je echt ook goed werk levert en dat ze zien van dat is hier echt een meerwaarde voor met die persoon samen te werken, toen zijn ze echt stief dankbaar. Zo kan je echt heel veel dankbaarheid ervaren en kun je ook een stief schone samenwerking aan het open. Ja, en merk je zo'n grote verschil tussen bijvoorbeeld de generaties, of is het... Of je grote verschillen in bedrijven, hoe dat de generaties nog open werken, of generaties dat je zegt van het is echt nog
oudere generatie die daar nog aan het roer staat, of het is inderdaad ze laten het los en ze laten de jongere generatie doen. Zijn er dan grote verschillen voor als we een extern toe te laten en zo? Ja, in West-Vlaanderen is het eigenlijk typisch dat er nog steeds vele familiebedrijven zijn, waar dat er inderdaad verschillende generaties in het bedrijf zijn. En soms is de jongere generatie al wel een stuk meer aan zet. En ik merk wel dat ze er wel misschien iets meer voor openstaan. Maar toch zie je ook vaak dat dan ook nog de iets oudere generatie er toch ook nog vaak in betrokken is. En het niet volledig loslaat. Maar je ziet wel dat de jongere generatie ervoor open staat dat de oudere generatie ook wel wat rapper gewonnen is. Dus ze vertrouwen ook wel vaak op hun jongens of op familie. Dus dat zie je wel. Dus in feite, op het moment dat je merkt, de oudere generatie is een beetje weigerachtig, maar toch willen ze die kansen niet ontnemen van de jongere generatie voor hun te doen openbloeien met die externe hulp. Dan gaat dat wel wat vlotter of zo, als ik het goed verstaan. Ja, dat wel. Ze vertrouwen wel ook, zeker ook in familiebedrijven, zie ik wel dat er vertrouwen is van ouders in de kinderen en de nieuwe generatie die aan zet komt of die aan het stuur komt van de onderneming. En daar is het vooral belangrijk, wat ik vooral daar zie, is dat je ze vooral moet op de hoogte om. Ja. En dat is ook wel een beetje moeilijk. Ja. En dat je ook als externe persoon, als je dat toekomt, dat je ook niet enkel babbelt met de jongere generatie, maar dat je ook een keer luistert of een keer de input vraagt van de ouders of de mensen die misschien van plan zijn om het ondernemerschap over te laten aan hun kinderen. Maar dat je ze ook betrekt en informeert. En ik heb dat gevoel van, die persoon die informeert me, die betrekt me, daar is ze stief dankbaar voor. Ja, inderdaad. Ze willen hun kind niet zozeer loslaten eigenlijk. Inderdaad. Die betrokkenheid is waarschijnlijk wel een hele belangrijke succesfactor voor je ding te kunnen doen met de jongere generatie. En dat is waarschijnlijk ook omdat de oudere generatie hem nog heel nuttig voelt, betrokken. En dat ze niet zomaar aan de kant worden geschoven. Niet dat ze toch nog een beetje mogen, met beste bedoeling natuurlijk, een beetje advies geven, nog het goed begrijpen. Ja, ze willen nog een beetje het wat in de pap te brokken, en niet dat ze zeggen. Dus ze willen langs de kant wel dingen loslaten, maar ze willen ook wel nog een beetje kijken van, loopt dat hier allemaal wel goed? En kan ik hier toch nog een beetje... Want soms zeggen ze ook wel dingen die ook wel interessant zijn voor mij te nemen. Dingen dat je soms niet weet, of dat de jongere generatie nog niet weet. Dus ze zeggen niet als aan velen, maar als ze iets zeggen, is het wel relevant en zorg je wel best dat je het ook waard hebt. Dus en dat je er ook rekening mee houdt. Ja, vooral ook, dat zijn mensen die meestal ook de zaken quasi te grond hebben gestampt voor dat aan deur te geven. Nu, dat zie ik ook de West-Vlaming natuurlijk, dat er dan ook dat doorzettingsvermogen doorgeven aan de jongens. Dat is eigenlijk voor de extra mile te gaan, nog een duwtje geven en maar voor toe en al. Ik weet niet of je dat ook stief gewaar zit binnen West-Vlaanderen. Ja, ze gaan inderdaad niet zomaar zeggen van voilà, het is nu maar jong en trek je plan. Ja. Ze gaan inderdaad, zoals wij zeggen, dus het siert nunder dat ze hun jongens ook niet zomaar aan hun lot overlaten. Ja. Maar dat ze ook echt zeggen van kijk, ik ga dat hier schoon doen. Ik ga zorgen dat je alles weet, dat je moet weten om het bedrijf verder te laten groeien. Het zijn vaak ook mensen die enorm hard gewerkt hebben voor hun bedrijf te laten groeien. Die stief veel gezwoegd en gezweet hebben, bij manier van spreken. Dus dat is wel belangrijk. En dus ze gaan niet zomaar van de ene dag op de andere dag loslaten. Er is zeker een periode dat ze zeggen van oké, we gaan dat hier schwannen en deftig overdragen. Doorgeven.